Welkom dames en heren, het is de derde week, de week van de 19 tot en met 25. Ik wil best zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In deze week heb je mee te maken met mensen die zitten pleasure seek, mensen die zitten gewoon te zoeken, weet je. En de situation oplevert dat heel veel mensen hebben verdiend heel veel geld. En hoe? Omdat nou mensen gaat even kijken. Je kent een situatie waar je bent scheiden, je wordt gescheiden. Sommige van jullie rammensen of vuurmensen niet vergeten, dat is de huis van de ram, de huis van de Leeuws en de huis van de Boodschappen Ophuichus. Nou, daar is heel veel problemen. Mensen krijgen inzicht over een kreef buitenlanden persoon samen met hun vrienden en kennissen. Hoe deze young kreef voor heel veel mensen opgelikt bij creëer multiple contractual overeenkomsten. Dus daar is verdriet. Heel veel van jullie vuurmensen verdriet some sort of a connection met jullie en in buitenlanden. Watermensen in buitenlanden, kreefpersoon vanwege dat jullie nou kom achter dat deze young kreefmeisje afcreëer heel veel disillusion. That have you know connected with unfavorable situaties waar er is problemen around heel veel geld. Als we kijken naar andere mensen, we zien de energie van de huis, dat is zoiets als een bank of een bank of een financial institution. Problematic situatie, deze bank financial institution krijgt inzicht en recognize dat er maakt mensen, omdat die energie van Waterman, en dit is Venus in Waterman, en mensen in authoritarians work under the energy van Waterman. En this is communicatie in Waterman, this is Venus in Waterman, and this is the moon, geheim, in some sort of a government institution in het buitenland. En mensen gaan nou achterkomen dat there was some sort of a fraud. Een documentatie was gefraudeerd. En de documentatie dat was gefraudeerd in het buitenland had mee te maken met een visvrouw en haar kind. Dus het is een situatie waar boodschappenmensen, this is good voor boodschappenmensen. Je gaat nou achterkomen wat precies is gespeeld. Jullie boodschappenmensen kunnen daarbij betrokken. Mensen gaan dat zien. Dat komt op. Heel veel van jullie hebben verdriet. Verdriet over een huis, verdriet over een bank financial institution. Een bank financial institution heeft nou inzicht gekregen en krijgt data en informatie en recognize wat een young kreef heeft gedaan. Dus de energie van de zware is in de huis van de kreef. En it is zoiets als the rector of some sort of a override institution is now op de hoogte en recognize hoeveel geld een kreef heeft verdiend samen met een weeskal. Het is een situatie waar deze mensen kunnen buitenlanden mensen. En deze groep van buitenlanden mensen, omdat je ziet 3 mensen daar. En deze zijn 3 buitenlanden mensen. En sommige van jullie misschien is connected met de mensen. Het heeft mee te maken met de kreef. En een leeuw en een boodschapper. En deze kreef, leeuw of boodschapper persoon heeft gecollaboreerd en deed iets dat was niet boven water. En nu komt het uit. Heel veel communicatie, documentatie is nou boven water gekomen. Door de informatie dat is boven water gekomen, omdat de 8 van zware is in de huis van de tweeling. De tweeling had ook hier aan een tweeling een kreef en een leeuw. Zoiets als deze mensen hebben genetwerken en hebben heel veel geld verdiend. En mensen recognize dat een weeskal had ze geholpen
om dus geld te verdienen. Dus het is een situatie waar authoritarian is zoals een government institution, organisatie waar die komen achter dat kinderbijslag mensen hadden. Kinderbijslag krijgen wat ze moeten niet krijgen, mensen hebben. Andere mensen informatie verbruik en een weeskal in een corporation institution helpt deze mensen om veel geld te verdienen. En mensen gaan dit nou recognize dat een weeskal hadden. Ik kreeg hier informatie, data gegeven en deze kreeg zit te verdienen heel veel. Dus zoiets als een corporation institution gaat een groep van buitenlandse mensen oppakken voor een groot diefstal waar het heeft mee te maken met geld, waar ze het bankrekeningen, ze gebruiken een oude vrouw, een viskreef of scorpion, een visvrouw, data en informatie en zit te verdienen en heel veel geld te verdienen van een corporation institution dat was niet boven water. Als we kijken van Nederlandse in de eerste huis, emotie, omdat jullie Nederlanders recognize dat een groep van mensen, either op de workfloor or in some sort of, it is meer met een house, surrounding a house, a zaak of some sort of a financial institution, some sort of a problem, waar mensen nou recognize, so it is, jullie ram mensen gaat nou recognize wat een stier heeft gedaan. In de derde huis, dit is de derde huis, de huis van de tweeling. Jupiter is daar in de derde huis, Jupiter voor tweeling. En het is een problematic situatie dat jullie vuurmensen en een tweeling had some sort of a issue. And the issue is that this tweeling gaat jullie rammensen opgeven. Er is zoiets communicatie, is zoiets door communicatie het tweeling gaat opleveren heel veel data en informatie. En de huis van family, sommige van jullie gaat stevig in hun schoenen staan over heel veel geld. Misschien een family hebben geld voor jou en je gaat deze familielid geld even gaan vragen. Sommige van jullie kennen uitbetaling van een rechtszaak of de uitbetaling van some sort of a problematic situatie waar je moet geld uitkrijgen en je nood de geld of whoever dat is. Maar dit is in de huis van scheiden. Een huis is verkocht, de verdeling van een huis. Dan wanneer we kijken de vijfde huis is de huis van de Leeuws. Leeuws zijn in some sort of a conflict met waterman mensen. Problematic situatie met Leeuws en waterman mensen. Leeuws dat had some sort of a collaboration met een maag. Mensen gaan nou recognize de connectie tussen jullie Leeuws en een maag. Problematic situatie voor een maag. Sommige van jullie dat is connected met een maag. Is zoiets als deze situatie is dat Venus is niet voor een maag. Venus in waterman betekent dat there is some sort of a problematic situatie met een boss, supervisor, recognize wat een maag heeft gedaan. In de huis van contractual overeenkomst, mensen recognize dat een huis of informatie of een huis was verbruikt meerdere keer en meerdere mensen hadden collect heel veel van een huis en mensen gaan nou recognize de oneerlijkheid van wat is gebeurd. Mensen gaan nou achterkomen, oh, een weeskal is met zoveel geld bijgekomen. In de huis van short-term contractual overeenkomst, een leerman wordt opgepakt. Deze persoon is tussen de leeftijd van 25 en 45. Mensen nou recognize wat deze leerman heeft gedaan. Hier zie je de rechter zit heel veel documentatie en informatie uit te zoeken over een tweeling en een leerman. Mensen in authority krijgen te weten wat een weeskal person zit te doen. Dat een weeskal person had een leerman documentatie en informatie van een viskreef of scorpion vrouw en haar kind doorgegeven. Dus is nou problematic situatie, especially voor Leeuws tussen de leeftijd van 25 en 45, omdat de rechter komt keihard
direct te recognize, omdat nou je probeert om te vluchten. En dit is een Leeuwman dat is in heel veel problemen. Een Leeuwman samen met de tweeling. Vanwege doordat het heeft mee te maken met geld. Dus als je recognize problematic situatie met een zaak, een institution, een richting, communicatie leven op a bottom person is niet blij. En a bottom person recognize wat een tweeling en hoe een tweeling en een jong ramman have gecollaboreerd en have accumulate heel veel geld. En wat mens recognize is dat deze jonge ram doet as if I was a scorpion. En zit jaren onder deze scorpion naam en dat te leven. En zegt dat hij was de kleine kind van een oude vispersoon. En mensen direct nou krijgt dat informatie en recognize dat het is niet waar. Een weeskal person was degene dat gaf deze Leo de informatie. Dus mensen nou krijgen heel veel inzicht en krijgen heel veel informatie over wat is gebeurd. Heel veel mensen nou krijgen en recognize een zeer onprettige dingen dat gebeurt. In de negen huis heeft mee te maken met buitenlandse mensen. Mensen gaan nou recognize dat een buitenlandse boodschappen en een maag gaf een tweeling heel veel documentatie en informatie. Zodra een tweeling en een jong Leo kunnen in Nederland terechtkomen en gebruiken andere mensen informatie om te verdienen. Dus deze mensen komen in Nederland onder iemand anders naam. Die nou recognize that some sort of an override institution in een ander land, ik ken in de Antillen, ik ken in een ander land, falsify documentatie en informatie en gaf het aan een tweeling en een Leo in Nederland terecht te komen. Mensen in authority is nou achtergekomen dat een weeskal is hier achter. Dus de emotie dat sommige van jullie heeft gedragen, de emotie dat sommige van jullie ging door voor heel lange tijd. Nou komt het een eind, omdat die hebben nou een crave gepakt. Omdat die recognize de grote speel van deze crave. En hoe mensen profiteren. En het zo het zegt, heel veel mensen van deze vrouw is een visvrouw. En haar kind, en haar kleine kind, deze visvrouw en haar kleine kind informatie was verbruikt. En nu is zo het zegt overheid instances gaat met een onderoverheid instantie gaan indieper in een problematic situatie en recognize dat deze visvrouw en haar kleine kind dat een informatie was verbruikt door andere mensen en die komt terug in Nederland onder de beleving van deze persoon. Dus het is zo het says okay, it is an American of a Canadian dode person dat een informatie wat een weeskal hebben aan een Leo en een tweeling gegeven en doordat komt ze met bezak geld, oké? So deze mensen komen in Nederland, so it says, die zijn familielid van een American en mensen recognize dat het is niet waar. Deze mensen hebben dat een informatie van iemand anders. Dus mensen nou recognize dat een Leeuwman leven in Nederland of leven in een land onder de naam van een scorpion. En de scorpion is de kleine kind van een visvrouw. Een dood visvrouw. En mensen recognize dat die vrouw is dood. Oké, deze vrouw zit dood en haar kleine kind. Dus mensen nou in authority recognize dat de data en informatie dat deze Leo gedragen en zegt dat hij is familielid van. Mensen recognize dat deze persoon is dood ten eerste. De kleine kind is vermist, de scorpion. En deze Leo leven onder de naam van de scorpion. Dus het is nou, waar is de scorpion? Dus het is een verschrikkelijke situatie. En mensen gaan nou recognize dat de moeder van deze Leo is een scorpion. Oké, en een scorpion jong kind is vermist. Omdat deze Leo-man tussen de leeftijd van 25 en 45
leven in Nederland onder de naam van de jongschorpioen. Dat is vermist in het buitenland. Dus mensen nou recognize dat deze leerman is niet wie hij of zij zegt dat hij is. Dus heel veel van jullie leiders gaat problemen krijgen met authority of met watermanmensen. En this is as this authority, what the rector is here, and mensen in authority nou krijgen inzicht dat in some sort of a institution, een weeskelman is degene dat access de data en informatie van deze doodscorpionvrouw en gaf het aan meerdere mensen. Dus het is dit is iets wat Nederlands gaat nou veel beter opletten en werken met onze land, omdat Nederlands recognize dat in hun eigen corporation institution daar was een grote ondeugende dingen dat speelt. En hier komt het allemaal uit. Dus een jong kreeg buitenlander is opgepakt voor diefstal of oplichterij van heel veel geld. Deze kreeg is connected met een Leeuw en een tweeling. De tweeling doet alsof ze had geen idee wat was aan de hand. Het is een situatie waar ik zie dat mensen gaan recognize dat mensen doet de sleutel over zijn hoge, maar weet precies wat speelt. Namaste, tot volgende keer.